De bloemen op een rij komt na het herhalingsrandje. Je breidt eerst 3 naalden in het grijs door in tricotsteek. Dan ga je verder met de groene en dan brei je 2 naalden recht. Dat heb ik hier alvast gedaan. En daarna ga ik laten zien, nu dus, hoe je die steeltjes breidt. Ik ben nu met de 2e naald, laat ik je zien. En die zit aan de achterkant van je werk. Eerst de rand in het grijs. Met de averechte en de rechte en de averechte steek. Die kunnen we bijna wel dromen, denk ik. En dan ga je verder met de groene draad. Die slinger je even om de grijze heen om het gaatje te voorkomen. En dan draad naar voren. En dan ga je met recht verder. 4 steken recht. 3, 4. En dan krijg je 3 steken recht die je 3 keer omslaat. Dus dit is 1 steek. 1, 2, 3. Dus de 2e steek. En 1, 2, 3 is de 3e. Nou weer 7 recht. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En weer 3 met een 3 dubbele omslag. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. En 7 steken weer in het recht. En de laatste. 1, 2, 3. En dan hou je er weer precies 4 aan de buitenkant over die je ook recht breidt. De voorkant is weer in het zicht. Nu ga je met grijs verder. En dan ga je steken afhalen om zo verder te komen. Even de draad naar achteren. De eerste haal je af zonder te breien. En dan brei je 1, 2, 3 steken recht. En dan kom je de steken met de dubbele omslag tegen. 3 dubbele omslag. Die haal je gewoon even af. De draad zit erachter. Je breidt weer 1, 2, 3 recht. En 1 groene haal je weer af zonder te breien. En dan weer 1, 2, 3. En dan zijn ze er weer. 1, 2, 3 steken met lange omslagen. En weer verder. 3 steken recht. 1 steek averecht afhalen zonder te breien. En weer 3 steken recht. En dan komen de volgende steeltjes weer tegen die we gewoon afhalen. En dan zie je eigenlijk al dat dat zometeen de steeltjes worden. En dan snap je ook waarom ze dubbel omgeslagen zijn. Omdat je ze dan een paar naalden verder naar boven kan trekken. De achterkant worden nog een keer de groene steken afgehaald zonder te breien. Alleen wordt die nou in het averechts gebreid. Deze haal ik gewoon over naar de rechte naald. En deze grijze brei ik, die haal ik ook af. Dus alles wat groen is, haal ik gewoon naar de rechte naald zonder te breien. De volgende 2 naalden zijn bijna hetzelfde. De grote lussen breien we nog even niet. En de kleine lus wordt nu gewoon grijs weggebreid. Dus deze halen we over zonder te breien. En dan krijg je eigenlijk 7 steken recht ertussen. Deze is iets uitgerekt nu. Het is gewoon een kort steeltje. Dus deze weer groot. En nu gewoon 7 steken recht. Nu gaan we in deze volgende naald de steeltjes maar een beetje laten verspringen. Dan brei je 2 steken recht. En dan eigenlijk hetzelfde als bij de korenbloem. Even 2 steken afhalen. 1 groene voor het werk laten rusten. En de groene er weer voor zetten. En nu deze 3 steken
breien. De derde lange lus kan je ook gewoon breien en deze gaat weer verschuiven. Dus twee steken ervoor. Die hoef je natuurlijk niet eerst af te halen. Die kan je eigenlijk meteen breien. Zie je? We komen er nog twee tegen. 1, 2, 3. Steken recht. Deze twee even verplaatsen, zodat die ervoor geplaatst kan worden. En dan kan je ze alle drie gewoon recht breien. De middelste blijft op zijn plaats. En deze moet twee steken naar links. Dus twee steken breien. En deze ertussen plaatsen. En dan is hij verschoven. 1, 2, 3 steken. Even twee steken er weer af. Eentje ervoor. Deze weer terug. En die ervoor. 1, 2. Deze kan hier blijven. Die nog een keer verplaatsen. En ze zijn zo lang dat je ze eigenlijk gewoon kan laten staan ervoor, want ze schieten niet weg. Dat is dan weer het voordeel. En dan gaan we nu aan de achterkant beginnen met het paarse bloemetje. En het bloemetje komt elke keer precies boven zo'n steeltje te staan. 1 steek, averechts insteken, draad naar voren, recht in haar steken, draad naar achteren, nog een keer averechts. Breien. Dus dan brei je uit 1 lus 3 steken. Dan ga je naar het volgende groene steeltje en dan doe je eigenlijk precies hetzelfde. Averecht insteken, draad naar voren, een keer recht en een keer averechts. En weer 2 steken afhalen en het derde bloemetje. En alle grijze tussenliggende steken haal je averechts af zonder te breien. Averecht, recht, averecht. Oh, draad achter het werk houden. En je ziet dat hij eigenlijk ook gewoon meeloopt, die paarse draad aan de achterkant. Nou heb ik 3 steken en die 3 steken worden aan de voorkant gewoon weer gebreid met paars. En de grijze steken weer afhalen, die worden nog steeds niet gebreid. En dan met paars verder breien. Het bloemetje wordt averechts aan de voorkant gebreid. Dus je steekt averechts in, die 3 steken 1, 2, 3 averechts breien. En dan gaan we even draaien. Dan brei ik de steken aan deze kant recht. Dus de averechtse steek komt naar de voorkant te liggen. Weer omdraaien en dat doe je dus per bloemetje. En nu ga ik ze alle drie averechts samen breien. En dan heb je dus eigenlijk een paar extra naalden gebreid. En dan snap je ook dat het een bobbeltje wordt. Plup. Draad naar achteren en weer precies hetzelfde. Draad weer naar voren. 1, 2, 3. Omdraaien. Deze weer recht. Zoals de steken zich eigenlijk voordoen. Terugdraaien. Oeps. En deze averechts samen breien. Bloemetje 2. Nou, dan zie je dat ik even ze alle drie van het eerste takje gedaan heb. Zo brei je deze ook uit, dat je op elk zo'n bloemetje krijgt. En daartussen komen weer 3 naalden grijze tricotsteek. En dan komt de andere kleurstelling, de donkergroene onderkant met het knalrode bloemetje. Dat is dezelfde toer. Heb je deze twee rijen bloemetjes gebreid, dan kan je de herhalingstoer
de blauwe daarboven nog een keer breien. Succes!